Goedemorgen Sola en welkom hier vandaag morgens. Zoals Johnny al zei, deed vandaag een bijzondere dag en denken aan Mother's Day. En de mamas, die hebben een bijzondere plaats op deze wereld. Kunnen zijn, manche mensen en de heimat wat ze zijn en wo immer dat is, wo een mama is. Dat is een bijzonder ding. Dus we vingen niet in de Bijbel, we vingen niet een message aan, door het iets van reden dat on een message on Mother's Day in de staat, we hebben kapitels van reden gesteld, die mama die voor wat maanden die aan zich trouwen en dan Luther dan doen ze kinderen, dat is dus voor het schoffen dat. Ik wonder hoeveel hier van jou nog een mama hand. Aber hoeveel zijn hier van jou wat er niet een mama hand? Zijn al naar het wat er niet hand, maar er zijn nog een deel wat er hand. En ik word het laatst nog wat aan, wil Jake Nievel zijn ouderen hier weer en andere mamas en ouderen wat hier weer. Dan zei ik dat immer dat opgewassene lied, die zijn er veel zelfs ouderen dan die ouderen en dan komen bezeten. Wat van verreicht dat is, dat weten die gleich, der wat het hand. Dat weet einer moet bestaan wanneer dat niet heeft. Mijn mama ze heeft nog net langer geleefd als mijn dad deed. Ik ben 1 jaar, als mijn dad gestorven deed, heb ik wel vaak gezegd. En ik weet niet, dat alle wat ik gehoord heb, wat mijn mama gestorven deed, maar dan weer al hier, weer nog wat jaren bevrijd. En wat zij heeft van ongeveer de halve tijd in haar leven heeft zij bevrijd geweest, en de halve tijd van haar leven wat ze dan als onbevrijd geweest. Wat ze als een weetvrij was met een grote familie. En zij deed zeer zorgen allemaal voor de kinderen, hadden bezorgnis voor de kinderen. En gisteren werd een klein beetje verteld ervan, over WhatsApp, de familie deed een klein beetje van reden. En ik weet best dat wanneer Emma einer wil weggaan, wat Emma einer deed, een ding wat mama niemals wird vergeten, wird sein, Jungs, dat schmack zijn. Wir wissen das al sehr gut, dass wir so ein Schmack sein. Aber die muss das noch immer sein, wenn sie muss sure merken, dass wir nicht würden vergeten. Ich weiß nicht, ich will immer so Schmack gewesen, aber die muss das dann noch immer sein. But anyways, wir hatten auch eine sehr feine Mama, leibtolle Mama, und sie sorgt für die Kinder, und sie tut immer alles Beste. So, wir waren von der, ich habe da wieder schon gefragt, nur hinabkommen, ein mit dir vertellen von, was sie beleben hat und was sie belebt hat, so ich würde dir die Chance geben. Wat nog een mic fehlen, dan zal ik nemen. Maris Ola. De mij werd gevraagd dat het wel hier in bedrijven wordt dat mooi voor mij mama te zijn. Voor mij is dat ganz wat bijzonders. Eerlijk is een draag de kinderen niet maand onder mijn hart. En wanneer je stelt zijn, dan voelt zich dat ik haar aan mijn hart. En voor mij is dat na mijn beschwei was, die kinderen best einfach moet niet in gedanken gaan. En voor mij is dat een zeer een gewas van de mama te zijn. En in Psalm 127 zegt dat kinderen zijn een geschenk van Herrn en ze zijn een zegen voor hem. En dat einer die wat reich opdragen, dat einer die wat rein om Herrn brengt. Dat zijn bloß gelieden. God liet ons die bloß voor een stootje en hij wil zijn als we die kracht hebben en met hem hebt, hebben we die kracht om de rein om Herrn brengen. Dus ik zijn bloß zij gezien met onze familie. Ich beklein habe eine die, falls ich da mehr als alle tegelijk gehört, die sind mehr als alle tegelijk von uns weg. Aber die sind da noch dicht bei uns und wir sind so dankbar für ihn. Wir sind vorhin jetzt einmal wieder gesehen von ihm. Und wir danken Gott noch einmal wieder für unsere Familie, dass wir können vor allem mit ihm zu bleiben. Dankeschön. Yeah, thank you very much. Ja, wie wir
ook einmal wie Kinder hatten, wie wir alleine dann will, die Kinder alle befreit werden, wie wir auch alleine noch einmal hastig, dann muss vernommen werden. Die Kinder alle von Tisch werden, dann muss vernommen werden, Herr, muss vernommen werden, eins. Liegt nicht mehr tau, das bis wir getroffen hat, sehr interessant. Okay, ich habe von der gewählt, uit Hebräer, das 2. Kapitel, wat eruit te brengen. En ik vond dat sehr interessant, waar het van reden deed van in het Hebräer, het 2. Kapitel. Dat zegt warning to pay attention. En onder wie dat ons warning voor dat we niet dollar horchen doen. We niet horchen doen en niet dollar oppassen doen, wat er alles vergebracht wordt en wat er alles gereed wordt. En maar messages mank bijna dingen, beste dingen plus dollar im denkhouden dat als van de andere. Dat is normaal zo het staat. En ik denk wat ik zeer mooi dat nu wil henvriesen hier weer, dat ik denk dat wat er zeer klaar uitkomt, dat waar een wist dat God, waar een dacht, waar ik den weg aan, waar hij zei dat God heeft dat vorig gemerkt. Der Radungsplan, der ist vorig gemerkt und du ist nicht, was wir noch dürfen zu tun, oder was wir noch kennen, was zu tun. Und einer dann manchmal dafür würde fallen, na, ich mache noch was zu tun, nicht? Das ist noch nicht ganz vorig. Da fehlt noch, ich mache noch ein klein bisschen was zu tun, damit es vorig ist, dass ich mir gut fallen, dass ich noch, er hat das vorig gemerkt. Du hast nicht, was ich tun kann, dass es nicht vorig ist. Weil wir wissen, was er brauchen wird, damit einer dort alle kriegen wird. But hier sagt Jesus that we must pay more careful attention, therefore, to what we have heard, so that we do not drift away. So wir sollen mehr horchen und aufmerksam sein für dort, was wir hören tun, damit wir nicht wollen, mit einmal verletzt werden, dass wir nicht mal einmal wollen, aufkommen von dort, was wir haben. Aber dann, was wird wir sagen, na, wo weet ich dort, was ich gekriegt habe, dass dort das Rechte ist? Wo weet ich dort? Na, ich glaube, wir würden das ganz klar haben, wir würden immer weiter machen und smeten, aber das Wort, da was ich glauben da und da was ich habe, ist dort, was stimmt mit der Bibel, oder ist dort, was da bloß von Menschen kommt, was Menschen gesagt haben, und da ich da meinen Glauben absagen. So, wir müssen aufpassen, er sagt, therefore, to what we have heard. Du weißt, für was ich gehört habe, dass ich dort war weiten, dort ist die Wahrheit. Und dort meine ich mal einmal, dass ich war so viel abpassen, nur was ich da gehört habe, dass ich dort war im Denken, was ich gehört habe, und dass ich nicht mit einmal war aufkomme. Dann sagt es hier, for if the message spoken by angels was binding, and every violation and disobedience receives its just punishment. Dort wordt es gekommen von den Engel. Dort wordt gesagt wordt von den Engel, dort ist was der Wahrheit ist. Dort ist was der Stunde, dort ist was der Grund hat. Willst der Engel mal kommen und sagen, dass Jesus wie geboren, du bei der Stab, du bei der Herz führen, und all dort, was er ist gekommen, der Engel, die Message, was er sind drauf gekommen, was die Engel sagen, für Maria und für Josef und für Elisabeth und all dort, was die Engel haben raufgebracht, die Message, was die gebracht haben, du hast ein Grund, Unja. Du hast eine Wahrheit. Dort ist die Wahrheit, was ist gekommen. Und dann sage ich dort hier, und dann all dort, was es violent war, all dort, was es unaufrichtig war, all dort, was es dort haft, dort Punishment gekriegt. Dort haft eine Strafe gekriegt. So, dann sage ich dort wieder, wo dann ganz klar rauskommt, wenn der Plan von der Radungsplan. How shall we escape if we ignore such a great salvation? This salvation, which was first announced by the Lord, was confirmed to us by those who heard him. So, wo bleiben wir, dann dort wir wollen frei gehen, wenn wir das nicht wollen annehmen? Da wird es raufgekommen, da wird es gesagt worden von den Engeln. Dort ist Wahrheit, dort hat einen Grund. Und all dort wird es
anabreichtig tegengegangen, dort haft einmal ein Punishment gekriegt, dort haft einmal eine Strafe gekriegt, für dort, wo dort soll sein, für dort, wo dort reich wird sein. So nu wollen wir, dort wir wollen durchkommen, wenn wir das nicht wollen annehmen. Wenn wir den Radungsplan nicht wollen annehmen, wo wir durchkommen dort. Weil das sei wichtig, dort zu denken, dort abzufuhren und wirklich dort an uns nehmen, wo habe ich dort? Habe ich dort all klar an mich, dort ich den Radungsplan genommen habe? Dann sage ich hier, wen, dort wir all rausgekommen von Jesus selbst. Jesus hat dort mit sich selbst angegeben, mit dort hat er dort einmal rausbringen, dort wir der Radungsplan für uns Menschen, und dann kommt dort noch all dort, was gesagt wird worden. All das, was gehört haben von ihm, und gesehen haben von ihm, was passiert ist, von da kriege ich dort nicht. Nie ist das durchgeschrieben, und ich kriege wieder von da, was immer war, was dort rausgebracht. Und dann sagt er nach hieran, sagt er noch, and God also testified to it by signs, wonders, and various miracles and gifts of the Holy Spirit distributed according to his will. So dann hat Gott noch durch verschiedenste Dinge dort offenbaren und dort durchbringen, das ist, was passiert ist, das ist, was geworden ist. Und dort hat er durch verschiedenste Wunder hat er dort rausgebracht zu uns und durch Geschenke, das Geschenk von den Heiligen Geist habe ich gekriegt. Wenn wir das Geschenk kriegen von den Heiligen Geisten, dort Gott das rausbringt und hat das aufteilen, alle so aus am dort gefallen. Das so aus am, so dort sehen wollen wir. Weil dann, dort ist der erste Part von was wir glauben, dort wir wollen durchkommen, wenn wir dort nicht wollen annehmen. Und dann der nächste Part hier, sagt das hier, Jesus, ihr merkt so aus seinen Brüdern. So, und dort hier, wie laut war sehr klar, dort, wo Herrn Friesen das bringt, dort wie alle Schwestern und Brüder sind. Und hier sagt er nicht, Jesus, er muss so werden, so aus seinen Brüdern. Na, wo hielt sich dort? Haben wir Gott? Haben wir Jesus? Und ich muss so werden, so aus wie alle? Wo wen muss er dort tun? Dann sagt er hier, it is not to angels that he has subject the world to come, about which we are speaking. Dort ist nicht, dort Gott der Engel dort gegeben hat, dort die können regieren über die Welt. Dort die Kraft haben über die Welt und dort in Unterwirt können sein, dort die Boss werden über die Welt. Dort hat Gott nicht gegeben. But dann sagt er hier, but there is a place where some has testified. What is man that you are mindful of? Was sind wir Menschen? Dass Gott caring that für uns. Was sind wir Menschen, dass Gott nur uns kicken that, dass er was Raum geben that um uns? Wer sind wir? The Son of Man, that you care for him. You made him a little lower than the angels. But das ist ein bisschen schwer zu verstehen. Ich sage da, er muss so werden als seine Brüder. Dann sage ich da, er hat am gemerkt, klein bisschen gelehrt aus den Engeln. Aber das geht doch nicht. Jesus hat wir Gott, hat wir im Himmel, und hat wir Gott sehen in die Engel nu. Nu sagt das hier, am wird klein bisschen leer geholt, klein bisschen leer gemerkt aus den Engel. And you crown him with glory and honor. Dann sagt er, und Gott hat Jesus Christus, hat die Krone von Glory gegeben. Denken dort nach, so wir reden stets von, was meint dort die Glory? Was meint dort die Herrlichkeit? Und sagt er hier, hat die Krone gegeben von Herrlichkeit und Honor. Respekt. Ich konnte nicht anders ein Wort von, oder dort nicht anders explain als Glory. Dort ist so, wo wir uns verstehen können, was so wie reden,
was die Herrlichkeit wirklich ist. Und Gott ist herrlich. Gott ist da, wo die Herrlichkeit ist. Und dort ist der Himmel, wo uns verstehen können, wo ich überreden, damit uns so deutlich ist, wo korrekt und wo perfekt alles ist, wenn er reden wird von der Herrlichkeit. Weil er sagt hier, er sagt, er hat die Krone gegeben von Herrlichkeit and honor, respect, and put everything under his feet. Dann hat er alles gegeben und seine Feit. So Gott hat sein Sehen alles gegeben und er ist nu über alles, als er nu wird. Das ist nicht der Engel, aber das ist Jesus. Aber dann sagt er hier, er ist nu ein klein bisschen leer gestellt als der Engel. Was schafft das dann? And putting everything under him, God left nothing. Und alles unter ihm gestellt, dann sagt er hier, er hat nichts übergelassen. That is not subject to him. Er hat absolutely nichts übergelassen, was nicht unter seine Authority ist. Was schafft das dann, wenn er sagt, dass er hat am ein klein bisschen leer gemerkt, ist der Engel. Jesus, er hat nicht alles gekriegt von Gott. Er hat ihm alles gegeben. All the authority. Ich denke bloß mal an, was das alles ist. Wie weit nicht wird er getempt wird, von den Feind, wo die Feind sagen, check mal hier, das wollte ich alle geben. Das ist die ganze Welt, all das wollte ich geben. Wenn du bloß einmal warst, die du beten für mich und mich was anbeten, dann ist alles dient. Wie auch was dient? Dort wir alles dient. Wo ich habe sagen, ab wovon der Weich der Feind ankommt, er kam am Weich an, dort menschliche dacht, ja, warum nicht? Wenn dort alles ist, was brauchen, das einmal durchschneiden, warum nicht? Dann sind ich eben all das alle. Aber wir wissen, was Jesus zu begegnen hat, was er beleben hat. Und hier haben wir das nu weiter, wo alles ist unter Arm gesagt worden und du hast rein recht nicht, was du fehlen hat. Weil dann denke ich weiter an dort, was wir hier dort ist ganz komplett fertig gemerkt. Du hast nicht, was dir noch fehlen hat. Von der waren wir, wo wir tun, dann reden wir von, naja, ich habe nicht mehr fertig gemerkt, da fehlt nur bloß noch das denken, dann fehlt noch dort denken, dann fehlt noch das ist falsch, dann fehlt noch das. Aber ich habe mehr fertig. Weil ich das ist so ein Ding, was du ganz alles hast. Und du hast nichts, was dir fehlen hat. Und du kann sagen, dort wir sind unter Arm. Er ist über uns. Er hat alles, hat Gott am unter seine Feit gegeben. Und du hast reinreich nicht übergeblieben, was dir fehlen hat. Aber dann sagt es hier, but we see Jesus, who was made a little lower than the angels, now crowned with glory and honor, because he suffered death. Nicht sei wie das hier, sagt das. Nicht mit unseren Üben, wirklich das sein, aber in unseren Gedanken kann das sein. Wir können das lesen. Dass er hat das gekriegt. Er hat diese Krone gekriegt, wenn er sich hingegeben und er suffert und er hat angeholt und er ist gestorben. So that by the grace of God he might test death for everyone. Durch die Gnade Gottes. Die Gnade Gottes ist so groß für uns, dass Jesus heute dort an unserer Stelle, dass er den Tod nimmt. Wo wir? Alles wie unser Arm gesagt, er hat alle Kraft und alle Authority über die ganze Welt. Alles, was in der Welt ist, so habe ich jetzt gelesen, du hast nichts übergeblieben, was nicht unser Arm ist. Und ich sage das hier, dass er hat das getan. Können wir uns vorstellen, er wir ab den höchsten Thron, können wir sagen, er wir an der rechten Hand Gott, du seid er, und dann mit einmal, dann wird arm, klein bisschen leer gestellt als der Engel. Und dann hat er all dort, wo er Authority über hat, dann nimmt er dort mit einmal den Menschheit, was er in Sinn verdorben werden,
Dan bij dat met eenmaal, dan ging hij, dan dat hij lijden en sterven voor dich. Durch die Gnade Gottes, dat hij dort für die en mij, dat die en ik dat niet durven doen. Dan zegt het hier, in bringing many sons to glory, it was fitting that God, for whom he and through whom everything exists, should make the author of their salvation perfect through suffering. So du ween, dat Jezus dit deed, dat hij zich aangeven deed, dat hij ging en hij deed sterven voor ons. Du derg, dat hij am dat posten. Dat hij de wir, wen hij had, vele had hij nu God gebracht. Hij heeft veel, derg dort wat hij deed. Vele mensen hadden het aangenomen. Sehr veel mensen hadden het aangenomen. Even wie weten, er zijn van der een deel wat het niet han aangenomen. Maar er zijn een deel wat het han aangenomen. En du ween, dat am dat posten, dat hij de is, wat de kroon posten dat. The crown from glory. Both the one who makes man holy and those who are made holy are of the same family. Der wat heilig is, den wat heilig merken dat, zijn alle van dezelfde familie. So niet dat hier zich gelijkstellen met ons. Hij is van God zijn familie. En we zijn van zijn familie, wen we hebben hem aangenomen. So nu stel wat heilig is, en der wat heilig merken dat, dus dat wie mank, zijn we alle to eine familie. Du komt het waar uit. Ik heb gezegd, du komt het waar uit, dat we alle zijn van dezelfde familie. We zijn alle de non geprapt kunnen zijn, der ich dort, dat we dat hebben aangenomen, wat Jezus voor ons gedaan heeft, dat hij heeft geleden en dat hij gestorven is voor ons. Again, was schafft dat dan, dat hij een klein beetje leer wordt als de engel? Dus geen onderweg. Dat het schaffen deed, als dat hij moest raufkomen op jeden op. Hij moest raufkomen en hij moest worden zoals wie mensen zijn, dat hij weer zoals wie Brüder en Schwestern zijn hier van jou. Zo moest hij worden. En wil hij dat deed, wil hij dat aannemen deed, dan wie hij een klein beetje leer als de engel, als mens. Dat is zeer schwer te verstaan, dat alles te begrijpen, dat hij weer God en hij weer mens, dat alles te gelijk, dat alles dezelfde tijd weer. Bij den tijd wat hij beëerd weer, wil hij zo als mens weer, dan weer hij een klein beetje leer als de engel. En dan leeft hij manche mensen. So Jesus is not ashamed to call them brothers. Jezus, hij is, dat is niet een schoon voor hem, ons zijn Brüder en Schwestern te nemen. Wie heet zich dort? Die wat alles gekregen heeft, die wat alle authority gekregen heeft over de ganze Welt, hij is de König over de Königs, hij is die wat ons geraad heeft, en dan zegt hij, je zijn mijn Brüder, je zijn mijn Schwestern. Kan wel zijn waar het schaffen dat, waar het alle topvoeten dat, alleen durch dort, alleen durch die Gnade Gottes, alleen durch dort, hij wellig weer mens te worden, leer te worden, als de engel einmal raufkommt von wo hij weer op de geringe Welt op, wo wie mensen en zin verdorven werden en verloren werden. Door kwam hij maar einmal mank en dan dat hij dat vorig merken, dat we kunnen zijn Brüder en zijn Schwestern zijn. He says, I will declare your name to my brothers. Ik wil jullie noemen zijn te mijn Brüder. Zijn Brüder wat hij al heeft en de andere Brüder wat er toekomst kunnen zijn. Die noemen heißt nicht, het is niet een schoon voor hem. Sagen, kijk mal, hier zijn nu nog meer kunnen zijn, niet zo? In the presence of the generations, congregations, I will sing your praises. Hij wordt in de congregations
En die kijken wat ze zijn. Du zegt dat hij wat hij praises zing. Du wat hij zing en weens woord. Ik heb niet anders zijn als weens hij heeft ons life en hij gleicht dat we zijn zijn broeder en zusteren geworden. Again, I will put my trust in him. And again he says, here am I and the children God has given me. Hier zijn ik. Hij zegt, hier zijn ik. Met wem taub? Met die kinderen wat God mij gegeven heeft. Woedurch heeft hij dat gekregen? Weens hij kwam eenmaal rauf en hij werd eenmaal leer als engel. En doordat kreeg hij al dat wat we van jou zijn. Dat in zijn verstand reikt was zo weet niet. Wanneer dan denken dat alles wat er is op deze wereld, dat het ongeam is en dat hij de authority erover is. Dan zegt hij hier in de 14e vers, since the children have flesh and blood, he too shares in their humanity, so that by his death he might destroy him who holds the power of death, that is the devil. Daar is dat bloot wat door vergoten is worden. Bij de eerste zegt hij hier, children have flesh and blood. Wie kinderen, wie zijn alle zonen wat door vlees en bloed hebben. Dan zegt hij hier, hij doet datzelfde sharing met ons. Hij doet erop komen, dan doet hij datzelfde aannemen. Dat hij ook zo wie als wie. Dat hij vlees en bloed weer. En dan zegt het hier, so that by his death, daar is dood dat hij sterven deed, dat hij dood destroy, wo we angst voor hebben, en dat is de dood. Hij deed dood destroy, wo we angst voor hadden, en dat is de dood. En hij zegt hier, destroy him who holds the power of death. Hij deed den destroyen wat dat houden deed. En dat is de devil. Dat is de vriend. De vriend, die heeft een grote macht aan mensen, aan den angst, wat er is voor dood. Mensen, wat er een zin leven doen, die hebben, wat je zegt, een schrikkelijke angst voor dood. Ik heb laatst van einer, die weer met een tractor afgefahren, die trok de honk van de brei af, en hij had bloos geschreien, ik wil niet sterven. Dus een schrikkelijke angst voor dood. Voor die wat door een zin leven doen. Maar wanneer we eenmaal dat aangenomen hebben, wanneer we eenmaal geraad zijn, wanneer we den Radungsplan hebben, wanneer we de plan of salvation, wanneer we dat aangenomen hebben, en wie Jezus zijn kind zijn, wanneer we zijn broeder zijn, zoals hij gezegd heeft. Weet je dan, met eenmaal, dan is de angst erst nicht mehr door. Dan komt dat wat door, wat we mensen sterven doen. Dat is goed. Ons vlees jankert ook weg. Zolang we worden in dit vlees leven zoals we leven doen, dat jankert ook weg. Du hast die Furcht erst door. Maar du hast nicht die schreckliche Angst. Wens wir weten dort wir haben eine bessere Stadt. Und das sage ich hier ganz klar. Hij heeft dort destroyed. Dadurch, dat hij kommen deed en dat hij sterven deed. So hij heeft den dood, den heeft hij genomen. And den heeft hij destroyed. And free those who all their lives were held in slavery by their fear of death. So hij heeft ons vrijgemaakt van dat. Hij heeft ons vrijgemaakt van dat. Dat wat er levenslang had en angst geleefd voor de dood. Dat heeft hij vrijgemaakt. Hij noemt het einfach slavery. We zijn zo Sklaven gebonden aan dat. Aan den angst voor de dood. En hij heeft dat vrijgemaakt. Is dat niet een besonders denk, een besonders geschenk wat hij doen heeft aan ons? For surely it is not angels that he helps. Dat is niet voor de engel wat hij komt deed. Dat is niet voor die wat hij helpen deed. Maar hij zegt, but Abraham's descendants. Maar die wat de nakomelingschap zijn van Abraham.
Und das sind wir. Für die ist er gekommen und für die hat er helfen, für die hat er anstehen. Dann sagt er hier, for this reason, he had to make like his brothers in every way. For this reason, hier kommt das Rüt, muss er so gemerkt aus seinen Brüdern in every way. Und alles, was er wird, muss er so gemerkt aus seinen Brüdern. In order that he might become a merciful and faithful high priest in service to God. Hij muss das tun. Dat hij kan eenmaal de hoge priester worden. Dat hij kan met eenmaal dat all the authority onder hem weer. Dat hij kan over dat alles zijn, muss hij dat eenmaal alles doen. Dat hij kan de merciful and faithful high priest zijn. En dat service to God. Hij deed God serven. Hij deed zijn voeder serven gemaakt. And that he might make atonement for the sins of the people. Dat hij kan een sacrifice zijn. Dat hij kan zich handgeven. Dat hij kan dat vorig maken voor de zenden op deze wereld. Voor al die mensen die op deze wereld zijn. Dan moet eenmaal hier weer nog mal gezegd werden, voor mij is dat niet. Dat mag voor Jan zijn en voor Jan mag dat zijn, maar voor mij is dat niet. Dat is niet, dat schafft voor mij niet. Dat is niet wat de Bibel zegt. De Bibel zegt, dat is voor ieder einer als dat geworden, dat hij gestorven is, dus keiner uitgebleven. En ieder einer heeft de gelegenheid dat aan te nemen. En dan zegt hij, zijn broeder te zijn, zijn zuster te zijn, van dezelfde familie te zijn. Weet je, wir haben dat von der noch nicht beleefd. Wir haben dat von der noch nicht gesehen, wo dat alles schwafen hat. Aber der Tag, die kommt, wo wir das wollen sein, wo wir das wollen sein, wo die Menschen alle top getragen worden, und wo die alle wollen eint worden, und eine Familie wollen angehen, da wird doch viel noch zu tun, nicht? Da wird vielleicht viel noch zu tun. Hat niemand so an gedacht. Das menschlich gedacht. All die, wat de touw komen doen, all die, wat de touw komen doen, all die, wat allemaal Jezus aannemen doen, en wat de zijn broeder en zusteren worden doen, met eenmaal kan het toe komen dat hij wat moet aanbieden. Dat wordt wonderful zijn. Because he himself suffered when he was tempted. Hij zelfs, hij deed suffering. Hij deed aanhouden. Wil hij tempted wordt. Weet je waarom? En het zegt ganz klar, dat hij moet eenmaal leren komen. Hij moet eenmaal mank ans Menschen komen. Hij moet eenmaal zo worden als wie Menschen. En dan zegt dat hij moet aanhouden, wanneer hij tempted wordt. Dan zegt het hier ganz klar, wo wir zijn. He is able to help those who are being tempted. Hij is alles doorgegaan. Hij heeft alles beleefd als mens, wil het op weer. Hij wordt getempted van vriend en alle wegen wat het geven kan. Wie kan niet zijn dat we zijn alle getempt als Jezus evers is. Hij is alles doorgegaan. Weet je waarom? Omdat hij ons verstaan kan. Omdat hij kan zeggen, ik weet wat je doet. We kan niets naar aanbrengen wat hij niet wil zeggen. Ik weet. Ik heb het ook beleefd. Dan heeft het doet hij doen. Omdat hij gelijk wordt met ons. Dat hij kan met ons broeder en zuster zijn. Omdat hij ons kan verstaan. En omdat hij ons helpen kan met dat wat we troubelen doen. Dan wordt gezegd, ik ben zo schwer verzacht worden, ik kan bloos niet toegaan. Ik kan bloos niet toegaan, als ik dit aanwelden. Dit woord leert ons, dat wanneer we worden geproefd worden, wanneer we worden getest worden, getempted worden, dan wordt hij ons niet laten meer verzacht worden als wat we handelen kunnen. En dan wordt hij ons in weg ruut geven. Nou wordt hij ons in weg ruut wijzen. Waarom? Want hij weet wat we daar kunnen doen. Hij kan ons verstaan
Hij kon metvallen, want hij weer een mens. Hij werd eenmaal leer als engel. Weet je, wanneer ik dat lezen dat hij weer leer als de engel, ik dacht, nou wat jij dat? Dat is doch niet mogelijk. Hij is over alles. Alles wie ungeam gesagt en hij weer de authority over alles wat hij merkt wie op de wereld. En dan maar eenmaal dan zeg ik dat hier, hij wordt maar eenmaal leer als de engel. Nou, wat schoof dat? Krijg dat hij raufkomt en wordt zoals een mens. Dan wie hij leer als de engel, want de engel, die blijven eenmaal im Himmel, die blijven eenmaal engel, maar hij komt rauf als een mens. En hij dat alle vorig merken. En hij heeft dat alle gedaan, dat hij kan metvallen gaan met ons. Dat hij kan zeggen, je zijn mijn Brüder, je zijn mijn Schwestern, je zijn in datzelfde family ben als ik zijn. En wat voor familie is hij ben? Hij is bij God. Hij is door waar de herrlijkheid is. Hij is door. En dan zegt hij zu ons, je zijn mijn Schwestern en Brüder. So wat brukt dat? Omdat we kunnen zijn broeder zijn en zijn zuster zijn. Dat brukt dat we dat aannemen doen wat hij doen heeft voor ons. Dat brukt dat we doen geloven doen dat hij geleden en gestorven is. Dat hij als ware aan de hemel gevaren. Dat hij er niet zaten deed. En hij als hij, wat alles als gegeven worden, wat je hebt dus hier is. Hij heeft alles onder zijn feit. Hij heeft alle macht over alles. Dat is een God, wat du en ik van jou geleerd hebben te doen. We kunnen bloos dankbaar voor zijn dat het geworden is en dat het ganz vorig is. Dat we niet sterven nog ondoen dat het vorig geworden is. Laten we beten. Voor am Himmel, dankzij voor deze morgen van jou. Ik bid van jou voor alle mamas wat er zijn. Ik bid dat die ons veel kracht geven om dat te dulden wat er fehlen deed. Ik bid voor gezondheid, wo er niet gezondheid is. Lord, ik bid dat die ons zegenen. En een dag wordt er gecelebrate wordt van jou. En ik bid dat we worden ontdenken. Dat deze message zijn dat we zullen closer attention geven tot dat wat we hier hebben. Dat we dat niet vergeten doen, wat de waarheid is. En dat we het weten, dat we niet worden durchkomen. Want we dat niet worden aannemen. Dus al het andere als gestraft worden. Hoeveel meer wordt dat gestraft worden nog, want we dat niet worden aannemen. Dat geschenk wat u hast gegeven voor ons. Ik bid dat ons dat wordt klaar worden, hoe dat niet klaar is. Ik bid dat u ons wordt protecten, wanneer de evil komt. Dat we worden kunnen ganz uitgetragen zijn met die woord. Dat we kunnen reit zijn wanneer de vriend wordt veilig schmieden. Dat hij ons niet worden aanspijken. Dat we worden kunnen die afhalen. Dankzij Jezus. Dat we kunnen die broeder, die zuster zijn. Mocht je het zeggen. In Jesu naam. Amen. Dankeschön, Dietrich, für die Botschaft. Die Hebräer Kapitel 2, das ist für mich ein sehr wertvoller Passage. Ich glaube, von unserem Background, von unserem deutschen Background, wir haben vielleicht noch mal ein bisschen Trouble, wie Gott so an sein Ding hast ein Gott, was du bist von hier hoch boven checken dat und wel checken, okay, wenn der Johnny abmessen hier. Und das war ich am vierten Hause sein und denkst, okay, ich habe abgemessen, oder mir sehr doll sein und große Struf kriegen und heute hat uns auch seine Kinder behandeln, aber hier in der Kapitel kann das sein, dass Jesus sieht uns an als sein Bruder und seine Schwester. Und ich glaube, das ist ein sehr großes, wunderbares Ding. So, ich würde ihn tun, wenn du den Trouble hast und was dir Gott so dort aussehen lässt, was er bis immer will checken, wenn die was abmessen, wenn die was konstrufen, dann lese diesen Kapitel 100 Mal über, 200, 300, I don't care, bis dort den sei lesen und dort glauben, was du sein wird
von wer Jesus ist und wo er uns ankriegen hat. Und das ich glaube, was dein Leben changen. So Dankeschön für uns reminding von den Passage. Ein paar Announcements für diese Werk und für von der. Von der Clock saß, als hier ein Mother's Day Dinner hier in der Gym. So hier war ein Onkel sein, Clock saß von der. Und dann Dingsach, es war der Jugend und Medwerk Care Groups. Und nächste sind nach Clock 7, was hier in der Gym, His Little Feet, der Gruppe, was hier einmal das Jahr ist, was mit China Champ im Programm ein Konzert haben. Sie wollen hier nächste sind nach Clock 7 sein. So, dort wird verwiet. Vielen Dank schön für kommen.